Sin si bh thula dúine is mis seonach sinnta, faltaí an teanlacham. Bhí mé cucha tabs a rééis an dú agus cuchi mí céir levelin. Chahí a video seo gléhata ar bhain gnatan orm an seachcin seochai. Bhí level seo on sinach ach erget go leor agam. Sul mé gom bí pígan rás lutach bhí iad a teilegil gan malisgil bí iad a teilegil lutin na pígan. Haiad a dansa. Loch slói. Haiad a basachach. Oh, chanel si gref aidir. Glefa. Oh. Has je dit al overig? Oh, hi ansas. Gaat je weer schieven door? Kersayat. Hij glevar koshach gebounted. Ja, maar is goed. Wat? Beef by Kalach. Oh. Affair ilachi. Zullen we give you film akum to get a yano? Geef me een marathon. Oh. Gaat je weer aan ferry? Oh. Gevask en gevatten ervan. Hij rova dansen. Gedurende jaren water. Is een moeilijk. Gleva. Zullen we een beetje naar pieken? Gleva. No glegoda. Zullen we een beetje
iad ro lua. Ach fechi mi piken. Loch sloi. Gaffa bulliskus. Vami kerst aan de naapje ro. Aan de romi Ceàrr? Oh. Vami Ceàrr. Gleva. Isa eentje. Sjorenjo da fik. 3 piken. Ach lekker. Loch sloi. Hey, dans. Of. Handarat rovik. Genele gleva. Vami tolara. Genele gleva hergel. Ach, vole. Verde. Pik. Ovo. Loch sloi. Ovo. Gleva. Jador. Vajans. Avelam pikro. Rovor. Chanel. Gleva. Agus wat tri wat er daar zo'n ber leis an gitaar. Och sloi. Bi an box rui pal. Canel na piken de lua. Oh. Van een race later. Wel, wat meer smeurig naar buur de vierle pieken. Lua gilor. Zo'n een baas, een marwe. Van elkaar, arrest. Gleva. Wel, Sulimig wil zien gilor zo'n video show. Maar va een video koers ik putten van putten vol schrijven. Agus me ha kerst geen som ugale kakov in de video. Morantang, zo'n code. Is mijn session achente. Agus chimia riesif.